Door de crisis in de bouw wie er hield iets minder plak voor de leerlingen, ook in de schildersbranche. Maar nu de economie weer wat onlukt, komen er ook weer meer leerplakken. De laatste 4 jaar ben we daald van 64 leerlingen naar 44 leerlingen in totaliteit. En we hopen, we plaatsen nou elke keer ongeveer zo'n 16, 18 man. En we willen graag naar 24 gaan, want dat is eigenlijk nodig voor de vergriezing. En als die crisis weer wat of verdwijnt en het loopt alweer wat om, dan hebben we echt mensen nodig. We hebben echt een prille leerlingen nodig. Het spreekt me meer aan dan handel. Ja. Je doet toch wat meer in de praktijk. Je bent meer met je handen bezig. Je werkt buiten, je werkt binnen. Je krijgt niet elke dag hetzelfde. Het is meer afwisselend werk en zo. Ja, dat spreekt me wel aan. Maar het wordt heel iets dreger om jonge mensen te vinden die het nog het ouderwetse ambacht leren willen. Nou, om het werk zoek zeiden. Ja, kom goed. Vroeger toen ik nog iets jonkje was, toen werkte ik nou op de bouw. En zeg ik van wat er nou gebeurde. Dat er metselaar daar aan de gang wie en de schilder en dergelijke. Maar dat zit het niet meer. Alle bouwplakken zijn afschermen. En de jeugd komt niet meer in aanraking met die ambachten. Dus dan heb ik veel minder gauw dat je ervoor kiezen. En toch is daar een hele goede boterham in te verzinnen. En is er haast niet een hele grote vraag naar je. Jaap Meijer van Oerterp had een eigen schildersbedrijf. Hij ziet het bewust naar een leerling die het leefde had voor het vak. Wat ik daarvan verwacht is dat ze gewoon heel goed weten dat ze wat ze doen. Maar dat ze de klant kunnen vertellen waarom ze iets doen. Want een klant moet, ja, iedereen kan verven, maar net iedereen kan verven. En dat is dan een beetje dubbel zijn, maar iedereen kan heel even wat er omheen kwasten. Maar het gaat om die basis van waarom ging ik iets doen, waarom ging ik even kijken wat dieper bij die houtrad, waarom ging ik even alles goed skeren in materie ontvetten en neem alles maar op. Dat wil een klant ik jaren, want die moet er wel voor betalen.